Vandaag gaat de koning van Konterveen een belangrijke beslissing maken. Hij is zijn prachtige tweede kasteel aan het bouwen. Alleen zegt de burgemeester dat hij het kasteel wil geven aan Fred de Robot. Ik hou van groen. Kan koning Walnoot een vervanger vinden die in het nieuwe kasteel gaat wonen? Als deze video geen 4000 likes haalt, zal het kasteel voor altijd leeg blijven. Oké, jongens, vandaag is de grote dag. We gaan iemand benoemen tot hertog of ridder van het nieuwe kasteel. En ik heb al een leuk iemand in gedachten en daar wil ik gelijk even heen gaan. Ik ben benieuwd of hij het wilt. Ik heb hem ook al heel lang niet meer gesproken in Konterveen. Maar laten we even rustig zijn kantje oplopen. En dan hebben we het natuurlijk over Justin, jongens. Hij is de eigenaar van de dierenwinkel. Ik heb hem al heel lang niet meer gesproken in de stad. Dus ik ben benieuwd of de dierenwinkel überhaupt nog goed loopt. Dus we gaan het even zien. Laten wij naar binnen lopen. Of laten we even aankloppen. Hallo? Is er iemand thuis? Dierenwinkel Justy. Hallo? Hallo? Oh. Hey. Hey. Justin! Ja. Hallo, mag ik binnenkomen? Ja, wel als je een dier koopt. Want het gaat uitstekend slecht hier. Dan gaat het niet zo goed met de dierenwinkel. Nou ja, de meeste dieren sterven hier van de ouderdom, omdat niemand ze koopt. Ik heb mijn hele inboedel moeten verkopen om de pand te kunnen blijven te huren. Ja, het gaat helemaal te doen. Het gaat niet zo goed volgens mij. Maar je hebt wel al je dolfijnen verkocht. Zeg of gestorven. Niet? Oh, die zijn gestorven. Ja, je hebt nog maar één geit over en nog maar één panda. En de rest... Ja, het is allemaal echt te droevig. Die zijn allemaal dood gewoon. Ook dit hier. Ja, wat had je allemaal? Ja, ik had heel veel dieren. Maar dit is serieus het enige wat nog over is. En niks is verkocht. Nee, het lukte niet. Want niemand kwam. Niemand kwam om het te kopen. Ja, ik heb alleen hier nog een hond. Je hebt nog een hond? En dat is het. De rest is allemaal dood, gestorven of gevlucht. Ja. Of ingebroken. Oh. Ik weet ook allemaal niet meer deur. Stond een keer open s'nachts. En ik denk, Oh, dat vind ik lullig. Dit vind ik echt spijtig. En dit is natuurlijk de poort en zo, dat ze naar buiten kunnen. Ja. Hey, maar ik heb een offer voor jou. Een deal offer? Die we kunnen sluiten. Een offer, ja. Ja, maar dat ik heb niet heel veel dieren. Wil je een dier offeren? Nee, we gaan niet een dier offeren. Dat bedoel ik niet. Ik bedoel, ik heb een deal met jou die je kan sluiten, waardoor ik jouw leven in Konterveen 10 keer of 100 keer beter en leuker kan maken. Echt? Echt waar, ik beloof het. Maar kan ik dan ook... meer verdienen dat ik dit pand nog groter kan maken. Ja, misschien. Alleen, wat ik je ga bieden, dan wil je niet eens meer iets met dit pand te maken hebben. Oké. Wat dan? Nou, kom maar gezellig mee. Dan leg ik het wel uit onderweg. Ja, zeker. Ja. Maar ik heb natuurlijk ook een hele prachtige hond die je mee kan nemen. Nee, maar ik hoef geen dier. Ik hoef geen huisdier meer. Nee, echt niet. Ik wil het niet. Ook benieuwd naar panda? Nee, ik hoef ook geen panda. Misschien een geit dan? Ik wil het niet. Ik wil geen dieren. Wist je dat een geit is 13 diamonds maar? 13 diamonds is hij voor jou. Ik heb niet eens 13 diamonds. Het land is blut. We zeiden, het kasteel lijkt wel rijk, maar ik heb alleen wel goud. Meer heb ik niet. Oké. Nou, kom gezellig mee. Hey, ik weet niet of jij al gehoord hebt of iets gezien hebt over kasteel 2 die gemaakt wordt. Kasteel 2? Kasteel 2, ja, ik ben niet heel goed moet in naam. Moet ik nog verder lopen om naar jouw kasteel te gaan? Nee, dit is gewoon mijn kasteel, maar ik ben... Wacht, we nemen de verkeerde afslag. Ja, Google Maps die gaat soms een beetje verkeerd. Ja, Google Maps werkt altijd niet even goed. Maar ik ben druk bezig om een tweede kasteel te bouwen. Kijk, er zwemt hier een kat. Twee zelfs. Kat houdt toch niet van water? Nee, maar ik weet niet waarom ze zwemmen. Oké, maar Justin. Ja. Ik bouw op het moment kasteel 2. En heel lullig en heel stom heeft de burgemeester, terwijl het kasteel nog niet eens af is, dat kasteel gegeven aan Fred. Nou, dat doen we er wel vanaf hier. Nee, weet je, ik kom er wel van aan. Prima. Kijk, weet je wat het is? Ik hoor dat jij Fred de mogelijkheid hebt gegeven om in dat nieuwe kasteel erachter te gaan wonen en dat zijn kantoor wordt. Klopt, ja. Waarom? Daar heb je helemaal geen recht voor. Ik ben letterlijk nu aan het bouwen als koning mijn kasteel. Maar waarom moet ik mee dan? Ja, omdat ik een leuke tussen nogmaals een deal voor jou heb. Loop je nog wel eens door de straten van Konterveen of... Nou ja, ik loop zo min mogelijk. Hoezo? Ik heb geen voedsel meer om dingen te omdat overleven. Omdat je zo blut bent. Ja. Weet je... Het gaat echt slecht. Die burgemeester, jongen, die incasseert al mijn inkomen. Ja, vervelend is die man, die burgemeester. Vervelend is die man, echt waar. Ik heb het ook, ik merk het ook. Iedereen. Hij is alleen maar stom aan het doen en rare regels aan het bedenken en zo. Ja, ik word er ook helemaal gek van. Nou, weet je, ga jij anders even hier staan, dan ga ik op mijn troon zitten. Oké. Zo, hoppakee. Justin, wat is je volledige naam? Gerard. Ja. Ik noem je wel gewoon Justin Kerbel. Justin Kerbel. Ja, Jij bent een inwoner van Konterveen. Klopt dit? Nog wel. Nog wel? Wat ben je van plan? Nou, ik word bijna uit deze stad gemieterd omdat ik helemaal geen huis kan vinden. Hoor je dat ook? Ja, let daar niet op, joh. Dat zijn mijn experimenten in de kelder. Let daar niet op, joh. Geen zorgen. Word ik ook een experiment?
Nee, we gaan jou niet naar de kelder brengen voor een experiment. Hey, ik heb een offer voor jou die jouw leven zal gaan veranderen. Treed toe. Oké. Justin. Ja. Kerbel. Ja, dat ben ik. Iets verder. Nog iets verder. Nog iets. Justin. Nog heel klein beetje dan. Gewoon. Dat is net weer. Justin Kerbel. Dat ben ik. Zet even graag een stapje achteruit. Je zit iets dichtbij. Iets meer? Je bent echt veel ijzer, net zoals die stinkvuur. Er is letterlijk één blok waar je op kan staan daar. Justin Kerbel. Ja. Ben jij bereid om te vechten voor jouw land? Te vechten? Ben jij bereid om jouw hart en ziel te stoppen in deze stad? Ja. Voor de laatste 8 afleveringen die eraan komen. Tuurlijk, wie niet? Wie niet? Ja. Ben jij bereid om jou alles op te geven, een nieuw leven te starten als een ander persoon? Het wordt een experiment, ik hoor het al. Nee, het wordt geen experiment. Ja, ik wil ander jou persoon benoemen tot ridder van Contentveen. Waardoor dat kasteel, die daar waar ik die nog niet heb laten zien, waardoor die van jou zal zijn. En dan kan jij in de toekomst hertog worden. En wanneer ik deze stad zou moeten verlaten over 8 afleveringen, zou jij hem kunnen overnemen van mij. Of ik start een oorlog tegen jou. Nee, dat is geen optie. Je is ridder, dan hertog en dan koning, oké? Oké, dat is goed. Ja? Wil jij ridder worden? Ja, dat weet ik. Ik wil het. Jij wil het? Ik wil het. Wat zeg je dan? Ah, jij kapitein. Oh! Nee, oké. Ik heb hier het koningszwaard boven mij hangen. Die gaan we even pakken. Dan ga ik jou bij deze. Nee, ga je me ook nog mappen? Nee, ik ga je benoemen tot ridder. Maar dat gaat met een zwaardje rechterschouder, linkerschouder, rechterschouder, oké? Oké, ik ga even rechts staan. Even rechts staan, goed zo. Ben jij klaar om voor jou... Ik wil dat je knielt. Ben jij bereid om alles te geven voor dit land? Tuurlijk. Dan is dit de eerste schouder. Terugkomen. Ja, hallo, jij slaapt mij. Ben jij bereid om ten alle tijde te luisteren naar je koning? Ja. Dat is dit de tweede. En dan de laatste en de belangrijkste. Ben jij bereid om deze stad van mij over te nemen op het moment dat ik over 8 afleveringen Contentveen seizoen 2 zou moeten verlaten? Tuurlijk. Wie niet? Dan is dit. Bij deze ben jij benoemd tot ridder van Contentveen. Maar het ding is, nu je ridder bent... Ik stop het koningszwaard even terug, hoppakee. Ja. Nu jij ridder bent, dan moeten we wel een paar dingetjes gaan doen. Moeten we een paar testjes gaan uit... Wat is er? Ja, ik... Ja, ik kan ook wel zacht tikjes geven. Heb je ook pleisters? Nee. Maar dit is dus je eerste test als ridder. Ja. Hoe ga je om met de situatie? Je bent net door een zwaard geraakt. Wat zou je doen? Paniek! Paniek! Wacht terug, Justin. Oh, je loopt tegen de muur. Ja, ik zie het allemaal niet meer. Ik heb een paar eerste tests die wij gaan doen. En dan, als die voltooid zijn, dan kunnen we je naar het kasteel brengen. Oké? Is goed. Oké, laten we test 1 uitvoeren. Justin, Kerbel, de ridder. De bijna ridder. Je bent al geridderd, alleen je moet nog natuurlijk een test doen. De eerste test zal zijn boogschieten. Kan jij het aan om met deze boog, de heater die je klaar hebt gezet, kan jij met die heater... En dit pijl... Nee, deze moet je gewoon pakken hier zo. Oké. En deze pijl hier. Ja. En deze pijl hier. En deze pijl hier. En die. En die. En deze. Je vergeet er één. Kan jij op deze knop schieten? Maar ik ga het nog niet doen gelijk. Deze knop. Ja. Hier in de roos. Ja. Hier in deze roos. Ja. En dan hier op deze schieten. Binnen 5 seconden. 5 seconden? 5 seconden. Oké? Okay? Dat is je eerste test. Wacht. Oh. Wacht even. Oké. 3, 2, 1. 1. Je raakte de button niet. 2. Mis. Die is goed, maar... Die andere was ook raak. De button was niet geraakt. Deze was perfect in de roos. Deze was niet in de roos. Ja, maar... En die was goed. Ja, niet in de roos. Nog een keer. Maak meer roos. Oh, ja, sorry. Oké. Juist. Een soort van. Nog mis. Nee! Die was echt helemaal scheef. Nog een keer, ik pak de pijlen. Dit is je laatste kans, oké? Oh. Wat was dat? Waarschuwingsschot. Waarschuwingsschot, goed zo. Ja. Oké, ga maar. Ja. Die is raak. Die is prima. Die is prima. Die was minder... nog schever dan de eerste. Weet je, ik keur het goed. Ja! De pijlen stopt ze terug op de plek waar je het gevonden hebt. En dan meet me aan de overkant bij test 2. Oké. Okay. Welkom bij de tweede test. Heb je alles goed opgeruimd? Alles netjes op zijn plek gelegd? De yeeter weer teruggestopt? Tuurlijk. Tuurlijk. Oké, top. Test 2 zal zijn paardrijden. Vind je het spannend? Heb je ooit wel eens op een paard gezeten? Nee. Nee? Nee. Wij gaan met z'n tweeën racen richting de outpost. Helemaal daar verderop, het derde kasteel eigenlijk die we hebben. Ja. Degene, als jij mij verslaat, heb je je test gehaald. Versla je mij niet, heb je je test niet gehaald. Het ding is, je moet wel even je eigen zadel halen.
Die kan je nu wel gewoon even ergens in de stad, waar je de eerste beste die je kan vinden. En dan mag je een paard naar keuze kiezen, oké? Mag ik ze ook alle drie even testen? Nee. Dit gaat om instinct. De ridder heeft instinct nodig. Ja, klopt. Je hebt riddersinstinct nodig. In tussentijd wachten wij vier. A few moments later. Ben ik nog op tijd? Je bent nog op tijd. Kom binnen. Ik ga je de paarden laten moeten. We gaan eerst naar achter. Ik heb echt beste zaden wat er is. Jij hebt het beste zadel. Is dit jouw persoonlijk eigen zadel? Nee, bewaar hem goed, dat is belangrijk. Dat is iets wat ridders goed moeten hebben. Moet een eigen zadel hebben. Ja. Ik heb zojuist verteld dat ik alles moest kopen. Oh, hoe kom je dan naar dit zadel? Gejat. Oh, oké. Ik ga je ontmoeten met iedereen. We hebben hier Stomper. Het oude paard van Brom. Koning Brom van Kingdom Forward. Die nu natuurlijk verloren is gegaan. Die heeft ooit een keer een oorlog voor ons verloren. Hier is het oude paard van Koning Brom. Van Stomper heet hij. Dan hebben wij hier Kwast 2. Een replica van Kwast 1. Zal nooit zo goed zijn, maar hij is er en we doen het er maar mee. Ja, dat is jammer. Dan hebben wij hier naamloos paard. Hij is goud en hij is zwart. Meer kan ik er ook niet over zeggen. Oké. En dan tot slot mijn kampioen, al zeg ik het zelf. Dagobert, /him. Hoe is het zo gek, Chris? Ja, die is al lang overleden. Ja, maar Kwast ook. Ja, dat is Kwast 2. Dat is gewoon een replica. Waar is Kwast... Ik weet niet waar Chris 2 is. Ik ook maar niet. Kies maar. Kies maar welke je wilt. Naamloos. Die neemt naamloos? Ja, naamloos. Want dan kan ik hem zelf een naam geven als je goed zijn best doet. Ah, kijk. Dit is een wijze keuze. Ik zal Stompers zijn zadel even afnemen. En dan zou ik op Kwast 2 gaan. Ik heb een voorstel. Ja. Nee, je neemt eerst terug naar de stal. Je gaat nooit in de stal op je paard zitten. Dit is al de eerste fout. In het zadel hou je eraf, alles hou je eraf. Je gaat hem nog niet. Er zijn reglementen die jij als ridder moet gaan. Kijk, je pakt hem eerst bij het touwtje zo. Ja, ja. Dan nemen we mee naar het gebied waar wij gaan racen. Oké, sorry. Dit was mijn fout, oké? Ja, dit was jouw fout. Neem hem maar mee. Zo, dan staan wij hier. Dit is het punt waar wij gaan beginnen. Ja. We hebben een paar obstakels op de route. We hebben zometeen de tolpoort, is obstakel 1. Daarna krijgen we het graafpunt van archeoloog Alfred. Die heeft ergens halverwege op het pad een groot gat gegraven. Omdat hij dacht dat hij een dinosaurus had gevonden. Ja. Dat is ook een obstakel. Dan zou ik zeggen, omheen gaan. Ja. Want overheen springen gaat niet lukken. En dan rechterafslag omhoog. Die als eerst bij de poort is van Kingdom Forward. Dus niet naar de grote brug, maar rechterafslag, oké? Gaat vast goed komen. Gaat vast goed komen. Nou, doe het touwtje losmaken. Zadel erop. Geen armor erop. Dat is niet toegestaan in deze race. Gaan we netjes hier staan met z'n tweeën. Oké, ben je er klaar voor? Tuurlijk. 3, 2, 1, go! Waarom is jouw paard zo snel? Hallo? Kwast 2, waarom is... Nee! Kwast 2 gaat stijgeren. Kwast 2 is het dikste obstakel. Dit was vergeten te melden. Altijd op de extra obstakels letten. Oeh, dit is spannend. Waarom ben jij zo snel? Oké, dit is het officiële eerste obstakel. De tolpoort. Ga je op tijd springen? Nee. Je bent wel op tijd gespringen. Ja. Mijn god. Nee, je bent sneller. Waarom ben jij zo snel? Omdat je niet altijd moet kiezen voor een naam. Oké, zometeen komen we bij obstakel 3. En dat is het graf van Alfred. En dat is hier. Ja, dat is dus wat ik bedoelde. Oh, je bent er snel uitgegaan. Nee, waarom ben je zo snel? Jij bent echt snel. Ik zie het al. Er zit echt riddersbloed in jou. Ja, tuurlijk. Ik ben teleurgesteld in mezelf, maar ook een beetje. Waarom heb jij zo snel paard? Oh, mijn god. Omdat je altijd moet kiezen voor mensen die nog geen naam hebben. Die moet altijd naamloos. Dan bij deze. Oh, mijn god, je bent dit zo snel. Dit is gewoon een victory. Je hebt gewonnen. Je hebt gewonnen. Jij hebt officieel de paardenrace gewonnen. Waardoor, ik zie al wat voor ridder jij gaat zijn. Ik ben trots op je, Justin. Dankjewel. Dan nu, in King of Four hebben we gelijk het doel. Okay. Knop het paard aan het andere paaltje hier. Voor elkaar. Zo, dan gaan we even naar binnen. Kom mee. Welkom in onze outpost. Outpost Voorne noemen we het. Deur in. Dan ga ik hier nu geduldig wachten op het tapijtje zo. Ja. En dan heb ik één taak voor jou. Nou? En dat is, je moet een name tag vinden. Een Enfield vinden, breng die allebei hier naar voren naar mij en dan gaan we iets craften met z'n tweeën. Dat klinkt als een ongelooflijk goed idee. Een name tag en een Enfield. Succes. Ha, daar zou je hem hebben. Ja. Is het gelukt? Het is inmiddels al avond, ik zie de zon al ondergaan, dus je bent al een tijdje onderweg. Is het gelukt? Soort van. Wat is soort van? Ja, het zijn een beetje tweedehands spullen. Tweedehands spullen? Ja. Maakt niet uit. Nee, maakt niet uit. Je moet werken met de tools die je hebt. Justin. Ja. Jij hebt zojuist gewonnen met de paardenrace. En dat terwijl de sterrenhemel boven ons verschijnt, is het tijd om jouw paard een naam te geven. Kijk naar de sterren. En de eerste beste ster die jou aanspreekt, die geeft jou de naam van jouw paard. Ja, ik weet het. Schrijf het op. En denk goed na. Is het gelukt? Wat is... Is het gelukt? Nee. Hoezo niet? Ja, ik heb geen levels. Je hebt geen levels. Moest alles verkopen. Ja, ga jij maar even levels halen. Het is inderdaad een tweedehands Enfield. Hij is gewoon helemaal stuk. Hij heeft letterlijk een Enfield helemaal kapot bij elkaar gekregen. Ik weet niet hoe die eruit is gekomen, maar het is een beetje zielig het verhaal van Justin. Benoem hem. Is het gelukt? Ja, het kostte wat moeite. Wat geschreeuw, maar het is gelukt. Je hebt een naam gevonden. Moeilijk moment.
Je mag nog niks tegen mij zeggen. Hou het voor jezelf. Het is een belangrijk proces, dit. Een ridder en zijn paard. Aan het geluid te horen is het gelukt. Het emotioneel. En dan nu gaan we naar een bijzonder plekje. Want je kan natuurlijk je paard niet zomaar een naam geven. Ja. We gaan naar een super bijzonder plekje. En daar zal jouw paard de naam krijgen die hij verdient. Zo zie je maar, hè, wie dan de echte winnaar is. Je hebt zelfs de race teruggewonnen. Dat bedoel ik. Het is niet te geloven. Kom mee, we gaan nu door de stad. Bonjour, want dat is het voordeel aan koning en ridders zijn. Ja. Je mag met het paard, op het paard zelfs, mag je door de stad heen racen. Echt? Yep, dat is nodig. Voordeel van koning zijn. Moet je er ook een rijbewijs voor halen of hoeft dat niet? Een paardbewijs. Paardbewijs. Maar die heb je zojuist behaald. Alleen het laatste is dus gewoon je paardnaam. Maar we gaan naar een mooi plekje toe. Komt ja. Justin? Ja. We zijn aangekomen bij de begraafplaats. En ik parkeer mijn paard even hier. Als jij hem ook heel even kan parkeren. De begraafplaats? We zijn bij de begraafplaats aangekomen, ja. Hij heeft gewonnen. Hij heeft gewonnen, maar we gaan hem niet vermoorden. We moeten even, voordat we de naam geven, als je hem even kan parkeren. Dus ook zijn we hier aangekomen bij het graf van Kwast. Kwast is het opperpaard. Kwast is het paard die iedereen van hield. Vroeger in aflevering 10 of zo is hij overleden. Hij heeft eigenlijk helemaal niet zo'n heel lang leven gehad als ik erover nadenk. Sneuvel. Maar Kwast is het opperpaard. We moeten nu even een momentje geven dat jouw paard hier met Kwast kan praten. We kunnen ze even overleggen met elkaar. En daarna mag jij hem gelijk de naam geven onder de sterrenhemel. Wat mooi. Geef hem even zijn momentje. Oké, jongens, Justin is op het moment even zijn paard een momentje aan het geven met Kwast. Kwast is het opperpaard. Was mijn allereerste paard in Content Veen. Is heel snel overleden, maar ja, dat is gewoon eigenlijk de god der paarden op het moment. En ze zijn het momentje aan het bespreken. Gewoon een beetje respect aan het tonen en zo. Het ziet er goed uit. Is het gelukt? Zwaar. Het was een zwaar moment. Ja. Dan is dit het moment, Justin. Stap af en geef jouw paard de naam. Bij deze is hij benoemd tot... Biertje. Biertje. Even hebben de sterren dat tegen jou gezegd. Ja. Ik had zo ongelooflijk veel dorst. En ik dacht, ik wil een biertje. Biertje is de naam van jouw paard geworden. Ja. Weet je? Neem biertje mee. We gaan brengen ze even terug naar de stallen. En dan gaan we door naar de allerlaatste test. Met biertje? Nee, biertje, de test is voorbij. Oh. Zo, Justin, je bent bijna een ridder. De laatste test gaan we nu doen, bijna inderdaad. Hey, wat vind jij van het standbeeld achter jou? Groot. Ja, wat doet jou dat aan denken? Aan mij. Aan jou, volg mij, want hij wijst naar de arena en dat is precies waar we heen gaan. Oh, vet. Aangekomen bij de arena, lopen we even hier naar boven en dan ga ik jou een kleine uitleg geven. Ik vind het een goed idee. Ik ben er helemaal klaar voor, weet je dat? Ben je er helemaal klaar voor? Ik ben er echt helemaal klaar voor. Oké. Ik ben echt zo benieuwd naar het gevecht. Nee, jij gaat vechten. Ik? Jij gaat vechten, ja. Oh, sorry. Pardon. Maar voordat we dat gaan doen, Justin, voordat jij gaat vechten... Ja. ...heb ik één taak voor jou. Loop even met me mee. Oké. Hier is de ingang. Kom maar mee. Dit is de riddersingang, de officiële riddersingang. Ja. Dan lopen wij helemaal hierheen. Dit is zometeen de poort waar jij doorheen moet gaan lopen. Ja, ik snap het. Ja. Je kan bij dat kraampje, daar kan jij al jouw spullen halen die je nodig hebt. Dan ga ik in de tussentijd de arena een beetje aanpassen, zodat die klaar is. Want ik heb heel veel mannen hiervoor geregeld. Ik heb heel veel krijgers voor jou geregeld die jij allemaal moet gaan verslaan. Komt goed. Oké, ik zie je daar. Ja. Kunnen we zo meteen hier staan, oké? Jo. Oké, jongens, ik heb daar een nieuwe poort gecreëerd. En ik heb daar 20 van die soort, hoe noem je dat? Zombies die net wat groter zijn dan normale zombies. Behalve die daar als een kleintje. En deze kunnen tegen zonlicht. Die heb ik daar gestopt. En het is de taak aan Justin om ze allemaal te verslaan. Justin, sta je al beneden? Ik ben er klaar voor. Ben je er klaar voor? Kom, dan doe ik de poort voor je open. Ik laat de poort open, jongens. Ik weet niet of iemand hoort, maar kom maar. Hoppakee. En de poort sluit. Is de poort dicht? Ja. De poort is dicht. Oké, Justin. Daar staan jouw officiële... ja. Tegenstanders. Er wordt een mooi gevecht. Inspecteer ze maar even goed. Denk je dat je ze aankan? Hoeveel zijn het? Dan kan je ze tellen. Een echte ridder moet zijn vijanden kennen. Ik ken ze, maar ik kan ze niet tellen. Hoe noem je deze vijand, Justin? Eerste test. Een zwakkeling. Een zwakkeling, juist! Dat is de instelling. Ik pak het stadsschot. Hoe noem je dat? Het wapen waardoor we kunnen starten. Ben je er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Oké, dan in 3. In 2. In 1. Poort mag open! Ja. Justin, daar gaan ze! Ja, jullie gaan er allemaal persoonlijk aan. Het. Kom op, Justin, pak ze. Wel voorzichtig zijn. Wel voorzichtig zijn. Ik doe voorzichtig. Dit is een ridderstest. Dit is een test waar alleen echte ridders... Oh, je moet niet... Pas op dat je jezelf niet in een hoekje krijgt. Kijk, Justin, het doet je niks. Nee, want ze zijn allemaal zwak. Het zijn zwakkelingen. Of niet? Ja. Oké, dit gaat ook... Pas op. Pas op dat je jezelf niet in een hoekje werpt. Oké, kom even op adem. Goed even op adem komen. Hou ze op afstand. Laat ze je niet raken. Goed zo, Justin. Jullie gaan er allemaal persoonlijk aan. Je bent een echte ridder. Dit is hoe jij moet vechten voor de stad. Dit is hoe jij voor Content Veen zal vechten. Tegen zombies en ik zal je stoppen.
kijk, daar gaat hij. Er zijn er nog maar 4 over. Het zijn er nog maar 3. Nee, nee. Open op, open op. Hoeveel hartjes heb je? 2. 2? Oké, rustig aan. Even op adem komen. En dan pak je de laatste. Hij heeft een schep. Dan kan je je schedel inslaan met die schep. Juist, de zwakkeling. Aha! Het is je gelukt, Justin. Dank u. Nou, kom hier en buig voor mij. Hoezo niet andersom? Ja, omdat ze, ik bedoelde meer kniel voor mij. Want als dat je op je knieën. Juist op je knieën. Justin, ja. Ik wil dat je armor, dat je dat nu ergens op die armor stand daar gooit. Het was eigenlijk goed dat die nog leeg is, dan kan je het opgooien. Goed zo. Dat is de helm, dat is de chestplate, de broek en de schoenen of andersom. Het zwaardje mag je erbij gooien. Als u. En dan wil ik dat je je nu heel even om gaat kleden. Ik heb hier bij het kraampje heb ik een nieuw kledingstukje voor je klaargezet. En dan wil ik dat je me weer tegemoet komt in de troonzaal, oké? Tot uw dienst. De ridder mag de zaal betreden. Daar hebben we hem. Ridder Justin. Wat staat de outfit je goed? Oh, doe even, ik wil even dat je rondje draait. Ik wil even dat je. Oh, ik moet zeggen, Ridder Justin. Ja. Je ziet er goed uit. Het is alsof je hiervoor gemaakt ik bent. Ik voel me ook heel goed. Je voelt je echt goed, denk ik, hè? Je ziet het ook gewoon. Die burgemeester is niks meer. Die is helemaal niks meer. Nee. Je straalt helemaal. Dan is het nu tijd, Ridder Justin, om naar jouw kasteel te gaan. En dan kunnen we even kijken. Wat jij van je kasteel gaat vinden. Oh, ik vind het leuk. Ik heb gewoon echt een ridder hier nu door de zaal lopen. Dit is de eerste ridder van de stad. Je bent gewoon de eerste en de enige ridder ook gewoon. En je gaat hertog worden en toekomstige koning. Je gaat de verkeerde kant op. Ik weet het echt niet. Kom mee. Vanaf hier gaan we even een blik werpen op jouw nieuwe kasteel. Ben je er klaar voor? Je hebt hem nog niet gezien, hè? Zenuwachtig. Hij is ook nog niet klaar. Dat is dus het ding. Dus verwacht nog niet te veel. Maar kijk, als we hier lopen, dat is hem. Dat is het kasteel waar ik nu druk mee bezig ben. Je kijkt de verkeerde kant op. Bezig ben om het te bouwen voor jou. Daar ga jij laten wonen. Dat gaat jouw kasteel worden. Ik ben echt druk bezig. En Fred wilde hem ook al hebben, maar het gaat niet gebeuren. Het gaat van jou zijn. Het is jouw kasteel. Fred is geen ridder. En ik wel. Jij wel, juist. Ik wil vast dat jij het kasteel leert kennen. Ik moet hem wel nog afbouwen, maar ga er maar vast heen. Loop die kant op. Je gaat weer de verkeerde kant op. Echt? Ja. Ja, daar is het kasteel. Ja, maar daar is niks. Dan ga je naar Kingdom Couch. En dat is de verkeerde kant op. Oké. Dus die kant op. En wacht dan. En dan kasteel uit. Ja. Afslag naar rechts. Moet je makkelijk zo zijn als je richting de kerk loopt. Ja. Door de kerk heen. Ja. Dan kan je over de kerkbrug. Kijk, die heb ik namelijk daar gebouwd. Dat is de grote kerkbrug nu. Ja. Vergeet dan niet dat je daar de afslag moet nemen. Let op turbulentie op de kerkbrug. Want het is nog wel hoog en het kan nog wel koud zijn daar. Turbulentie? En dan, dan zie ik je vanzelf wel daar, oké? Ja, komt goed. Ja, daar gaat hij. Ridder Justin. Hopelijk neemt hij de goed. Ja. Het komt wel goed. Jongens, dank jullie wel voor het kijken in deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Zoals jullie achter mij kunnen zien, is de prachtige. Het kasteel is nog druk in aanbouw. En volgende keer wil ik weer verder gaan. Ah, kijk. En zo te zien achter me in de verte. Misschien dat de editor in kan zoomen. Zie je dat er een hele kleine, piepkleine mini-ridder Justin over de brug lopen is. Of aan het lopen is. Oftewel, hij heeft het gevonden. Hij is aan het bewonderen nu het kasteel. Dank jullie wel voor het kijken. Vergeet zeker even niet te liken. Vergeet zeker even niet te abonneren. En dan nu. Kijk lekker deze video. Dat is namelijk het vorige 102 deel. Heb je hem nou gemist? Dan moet je hem. Zeker even kijken, ik ben weer helemaal up-to-date. En dan nu spreek ik later, klaar, tot 4 flesje bier, tot de volgende keer. Yo!